Laat. Laag. Laak. Laat. Roof je gebouwen leeg voor ze gaan rijden. Heel veel kleine wieltjes die naast elkaar heel langzaam rondgaan. Of eigenlijk zijn ze heel groot, maar lijken ze klein omdat het gebouw natuurlijk zo groot is. Haal alles weg. Daag moeders uit je spullen te pakken langs zakken, rivier, fluïde, bochten, nevel. Een zinstroom. Draag processen in hun draagtassen naar buiten, de kervende zinsneden met werkhandschoenen. Lessen passen in daarvoor bestemde roosters, flessen vol ideeën, stervende liefdes in donkere kamers. Neem ze mee. De volksverhuizing naar achter is begonnen. We gaan kleiner wonen, schat. Een gebouw naar achter. Ik ben herinneringsgezind. Slaap. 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 Slaap de kinderen. Slaap zoals je lacht. Slaap zoals je gaapt. Slaap zo goed je kan. Je kan liever slaapkrachtige slagen omarm kussen zoals tussen jou en mij. Armen elkaar kussen om ons midden. Kriool. Kriool. Delen, lichamen, spelen, bak, zand, nagellak. Kriool, krol, voelend hoe ik je verlang. Kriool, mijn vingertoppen zoenend om jouw wentelhaar. Kriool, koele zomers tot waanzin. Ontneem slappe winters en kleffe warmte. Voel hoe je dagen zwellen tot godendaden. Jouw riviergevoel mij omarmt, mij, ik, genageld in draadstalen vestingen in de grond. Vertel ik hier onze eeuwig verhalen, die voor eeuwig tussen ons zullen blijven. Ik wil je zeggen dat ik boos kan worden op een vierkant, of op goud, of op symmetrie. Ik ben boos op leien daken, ivoren torens, woorden als systemenintegratie, kloppende metingen, ver van bedconstructies. Ik ben boos op de fretten van gitaren, de vaste dikte van hun snaren, hun uitgemeten klankkasten tussen voor- en achterbladen vast, gebonden aan de harmonieleer. Dit gedicht gaat over daasheid. Wat is daasheid? Beschrijf de daasheid. Welke kleur heeft zij? Als daasheid een persoon was, hoe ziet hij of zij er dan uit? Het is daas als in het ingooien van eigen glazen, de haak van de badmeester alle dagen om een middel gedragen, de kraag om een hond, de vangstok woorden gewogen van hoe de plank bestolen voer voor psychologen die kapot gaan aan hun rol van buitenstaander. Maar het gaat niet om de daas, of om papier of linnen. Kringen onder glazen waarin woorden rondzingen, over de verhuizing naar de binnen, ring woorden in zinnen als geluk of ongeluk, die in al hun klinken niet meer bevragen dan vragen als: zal het festival slagen? Zal het festival slagen? Dit gedicht gaat over weer en de weer, garantie dat keer op keer de zinnen de windwaaier geraken. Hierin ligt alles besloten, de herhaling van gisteren op morgen, in gietwielige goten, in gietwielige goten. Brecht dat ongelijk, zoals het was, zo zal het zijn. Morgen komt ze. In tij van overvloed dans ik de aflaat. Morgen komt ze. Een kamerconcert. Morgen komt. In het achtergebouw. De herinnering aan hoe het zal gaan. Zijn de enige tonen die ik hoor, de wielen die nog rijden. Tot ze komt. Misschien.